Hallo allemaal, wat leuk dat jullie weer kijken naar het laatste Sinterklaasjournaal van Gennep Nieuws. Wat fijn dat het allemaal goed afgelopen is voor Paniekpiet. Zullen we nog voor één keer gaan kijken bij Sinterklaas en zijn Pieten? Zeg, zullen we eens een verrassingsfeestje voor Sinterklaas gaan organiseren? Dat is een goed idee. Hebben we slingers? Ja, vast wel. Kijk eens. Dan ga ik even slingers in de keuken halen. Even maar goed. Even een beetje voorzichtig doen, hè. Ja. Ik ben wel benieuwd wat Sinterklaas ervan gaat vinden. Ik denk dat hij dat wel leuk gaat vinden. Oh, kijk eens, lekkere bossenpotjes. Die zijn lekker. Dat klopt niet. Dan zal ik eentje hier terugleggen. Ja, heel goed. Zullen we ons nou gaan verstoppelen onder de tafel? Oh ja. Goed idee. Daar op die kant. Hé, wat raar. Hier zijn helemaal geen Pieten. Wat zou die dan zijn? Verrassing! Wat is dit dan allemaal? We hebben een verrassingsfeestje voor u georganiseerd. Oh, maar ik ben toch nog lang nog niet jarig? Dat is toch pas op 5 december? Maar Sinterklaas, dat hebben we extra voor u gedaan. Want als wij een foutje maken, u lost het altijd op voor ons. En zoals u het altijd heeft geleerd, foutjes maken mag, van foutjes kun je leren. Ja, dat is ook zo, hè. Die foutjes zijn allemaal goed gekomen, hè. Denk aan de telefoon. Hè. Denk aan de verkeerde pakjes die ingepakt waren over de papiertjes voor de provinciepieten. Je ziet het toch allemaal weer goed gekomen is. Hè. Zo zien we weer, alles komt goed. En nu gaan we iets lekkers drinken. En eten. Oh, Lekker. ben ik wel helemaal voor in. Oh, lekkere gebakjes, kan niet wachten. Ja, pak ze dan. Ja. Hier Sinterklaas. Dankjewel hoor. Alsjeblieft. Oh, zullen we ook een toastje uitbrengen? Ja. Nou, proost hè. Proost. Proost. Op het goede aanleveren van de cadeautjes overal. Woehoe. Wat was dat een leuke verrassing voor Sinterklaas van de Pieten. Ik wens jullie allemaal een fijne pakjesavond. Bedankt voor het kijken naar het Sinterklaasjournaal van Gennep Nieuws. En wie weet, tot volgend jaar!